Jean Bosco Safari, ik veronderstel dat ik een heel gelukkig man voor mij heb. Absoluut, absoluut, zeker en vast. Een heel onverwachte gelukkig man, want 3 weken geleden wisten we het eigenlijk nog niet. Dat nummer ingezonden was. Ja. En dan vandaag eigenlijk gewonnen, een lied van Vlaamse makelij tegenover een van internationale kleppers. Ja. Toch wel een hele prestatie. Dat is een hele prestatie. Maar het gekke is dat we eigenlijk nooit het gevoel hebben gehad of nooit geschreven hebben om in deze wedstrijd mee te doen. Dus dit nummer is 1,5 jaar geleden gemaakt. Gewoon in een kennismakingsproces met Nina, die ik ontdekt heb als jonge artiest, jong talent. En waar we samen mee beginnen schrijven met Walter Mannaert. Puur toevallig, ergens in een tuin. We hebben dat opgenomen aan Guus Vlaat van de Floyd Productions laten horen. Die heeft dat heel gelukkig en tof achter onze rug ingezonden. En 3 weken geleden belt hij ons, ja. Jullie zitten mee in de drie laatste finalisten. En ja, oké. En tot dan is dat spanningsloos, want het is pas de juiste dat we dachten van oei, dit wordt ernstig. Hè? En dat is geweldig, hè. Ja, dat is geweldig. Dus eigenlijk, het lied was niet speciaal voor Iris geschreven. Nee, nee. We weten dat Nina aan een eigen project werkt. Was het aanvankelijk bedoeld voor haar eigen project dan misschien? Wel, ook niet. Want, ja, ook niet. Nee, dat was gewoon een kennismakingsproces. We gaan samen iets schrijven. Hè? Want wij werken samen met Floyd Production, de Heverlee Hills Studio in Heverlee. En dus... We dachten, ja, dat meisje is een talent, waarom is ze niet samen iets schrijven? Het is gewoon puur een try-out, even proberen. En we hebben dat ook opgenomen in die studio. En hebben gevraagd, Nina, zou je dat willen opnemen? Ja, misschien wel, misschien niet. Omdat het natuurlijk met ons geschreven was, was dat niet echt haar type muziek. Begrijp je? Dus dat liep een beetje weg van haar stijl. En dat is wat blijven liggen. En ja, het heeft er een weg gegaan. Ja. De weg naar Baku, ga je zelf mee? Ik ga mee. Ik wil dat eigenlijk nog eens meemaken. Ik heb ooit als achtergrond backing vocal van Lilian Saint-Pierre, Soldiers of Love. Moest ik een gitaar naar omhoog steken, telkens het woord Soldiers of Love viel, moesten wij gelijk gek onze gitaar naar omhoog steken, Chris Peters en ik. Maar ik ga mee vooral omdat ik ook haar een beetje coach. Vooral, want het Songfestival is niet zo mijn vis, maar ik wil graag dat ze daar, ja, Nina, alleszins Nina, dat ze dat ook zien wat dat is. Ja. Nina gaat alleszins mee op het podium als backing vocal, hebben we begrepen. Ja, jijzelf zal het niet tot het podium rijden. Nee, ik ga dat niet doen. Zelfs als moesten het mij vragen, ik ga dat niet doen. Nee. Het was nogthans mooi geweest, want het is precies 25 jaar geleden, op 9 mei, dat we met Soldiers of Love in Brussel stonden. Is dat 25 jaar geleden? Geweldig. Ja. Nee. Is het nog geen reunie gepland, nee. Maar super. Oh, 25 jaar geleden, jongens. Toch? Ja. Tijd gaat snel, maar je ziet... nu, zelf heb je eigenlijk nooit echt iets gedaan om deel te nemen aan Eurosong, als solo-artiest dan, hè? Nee, waarom? Nee, ja, dat is niet mijn vis. Dat is mijn ding niet. Moesten we nu nog in de jaren 60 zitten, dan zou ik dat misschien wel doen. Want zoals de heer Brusselmans daar juist zei, toen waren dat nog echte liedjes. Echt, nu is het meer extravagant om... we gaan een paar... gruwels, monsters op podium zetten, we gaan dit doen, we gaan dat doen. De melodieën zijn niet echt onthoudbaar. Ik denk aan Poupée de Cire, Poupée de Sang, dat zijn echte klasse nummers. Er is toe, al die songs van in de tijd. Dat is super, hè. En, maar dan nog, ik ben meer een pop-rock soulman. En... Zoals wel vaker gaat Herman Brusselmans nogal kort door de bocht, want uiteindelijk die monsters dateren van 2006 en ondertussen is het Songfestival toch weer geëvolueerd naar de muziek. Jezelf, jouw eigen bijdrage, is er een goed voorbeeld van? Dat klopt. Ja, het is bevreemdend en ik sta er ook even stil bij hoe het toch een goede song zijn weg vindt. En dan vind ik het toch wel heel positief. En dat is dan weer positief, niet zozeer voor het Songfestival, maar wel voor Vlaanderen. En voor onze mensen op de VRT, en die dan toch kwaliteit kunnen appreciëren. 27 april verschijnt het debuutalbum van Iris. Zullen er nog nummers op staan van jouw hand? Nee, want natuurlijk, die nummers die zijn nu al vastgelegd. Hè? En dus het is nogal kort dag. En wij hebben ook natuurlijk, en dat is ook heel logisch, wij hebben die ook niet benaderd.
denk dat er een zekere objectiviteit aan de dag moest gelegd worden van iedereen gerust te laten en zeker niet. Op dat moment, omdat je weet dat je bij de finalisten bent, om die dan te gaan benaderen met Songs van Nu. Ik denk dat dat misschien in een andere fase, in een tweede LP, maar zeker nu niet. En wat het project van Nina betreft, zal jij wel materiaal aanleveren voor haar, vermoed ik, debuutplaat? Wel, dat laten we over aan Nina. Want dat is het mooie, Nina is zo getalenteerd. Als zij vraagt aan ons, mannen, willen we eens iets doen, dan gaan we mee in een boot springen. Maar zolang dat zij dat zelf niet vraagt, gaan we haar gewoon laten doen. Want zij is ongelooflijk sterk in wat ze doet. En wil ze hulp, zullen wij die hulp geven. En voor alle duidelijkheid, er liggen nog geen nummers van jullie gezamenlijk in de kast? Nee, voor alle duidelijkheid nog niet. Nee. Oké, dankjewel. Oké, graag gedaan. Goed, bedankt. Dankjewel.